bro. Bakarat nou, je komt op een straat. Ja. Maar dat vonden je mensen erg? No, maar mi no tana tapas dus ja mi tan wel lang tapas staat in zo wanneer je is of IT jaar dan stop. Ja man. Sa stratileri. Strati. Tak e fa strati lobby. Man de sam make money op strati. Man sang ja, man sang do ogri maar de man bij de kon scoren maar de man gebruik de man heights. Ja, man sang do ogri maar de man no make fa ogri man do water san. Ye do ogri e make money man e draai of sorry walo so san. Ye ja ma money baka. You know do asanati. Im ap tramati. You see? Sami koleri uit ogri na de society tak. Vechten en ogri gaat je het niet gaat je niet ver brengen. Werk voor iets voor jezelf of maak iets van jezelf. Dat gaat je dekati en kracht en moed geven in het leven.